Welkom studenten van HAVO 5 en VWO 6 bij een vraag 21 uit het examen van 2023, zoals daar zichtbaar is. En het betreft dan specifiek tijdvak 2. Pergunta 21, vraag 21. In de periode 1924-1928 was er sprake van een economisch herstel, o recuperación económico, in Duitsland. Noteer 2 redenen voor dit herstel. Motibunan pa recuperación aquí. Botemester duna dos. Noteer 2 redenen voor dit herstel. En het herstel verwijst naar het economische herstel tussen 1924 en 1928. 1924 is vanwege het Dawes-plan en het was tot 1928, want in 1928 begon de economische crisis. En het verspreidde zich over de hele wereld en begon dus in 1928. Ik contesta. De Amerikaanse leningen, dat is 1, antwoord 1. De Amerikaanse leningen aan Duitsland om de Duitse economie te stimuleren, stimular e economia allemand. En het stond ook wel bekend als het Dawes-plan. Vanuit een van de Amerikaanse ministers was het plan om geld te lenen aan Duitsland, zodat het land zich economisch weer kon herstellen en bijvoorbeeld kon handelen met de Verenigde Staten, Amerika. Dat is 1. De Amerikaanse leningen aan Duitsland om de Duitse economie te stimuleren, ook wel bekend als het Dawes-plan. Contesta dos, part 2 van het antwoord. Het weer beginnen van het betalen van de Duitse herstelbetalingen aan Frankrijk en Engeland, zoals afgesproken in de Vrede van Versailles. Comença paga reparacionan allemand a trobe. Zoals het was afgesproken in de Vrede van Versailles. Belangrijk is dus 1928, el plan de Dawes a terminar na 1928 debido a crisis financiero y es aquí e recuperación. Met de economische crisis eindigde ook het betalen van de herstelbetalingen door Duitsland. Met de spelen even hier klaar, ayo y take it up.